naam is Maaike en in deze video wil ik je graag laten zien hoe je out-of-pocket rapporten kunt goedkeuren. Allereerst gaan wij in het menu aan de linkerkant naar Verwerk out-of-pocket rapporten. Onder Verwerk out-of-pocket rapporten heb ik twee tabbladen, To Do en Alles. Zijn er rapporten die wachten op een goedkeuring van mij als goedkeurder, dan zie ik dat onder To Do. Dit is namelijk je persoonlijke to-do lijstje. In dit geval zie ik ook dat er één rapport wacht op mijn goedkeuring. Als ik het rapport wil goedkeuren, dan kan ik op het rapport klikken. En ik zie dan alle declaraties die de gebruiker in dit rapport heeft ingediend. Om de declaraties goed te keuren heb ik twee opties. Ik kan de declaraties in één keer goedkeuren door ze te selecteren en rechtsboven te klikken op Status aanpassen. Ik kan dan de status aanpassen naar goedgekeurd en dan sla ik hem op. Ik kan ook de individuele declaraties goedkeuren, als je bijvoorbeeld meer informatie wilt over de gegevens die de gebruiker heeft ingevuld. Ik kan klikken op de declaratie en ik zie dan alle gegevens die de gebruiker heeft ingevuld. Helemaal onderaan zie ik de verschillende statussen staan. Dit zijn goedgekeurd, incompleet en afgewezen. Als de declaratie helemaal goed is, kun je klikken op goedgekeurd en dan sla je hem op. Mochten er nog wijzigingen gedaan moeten worden of mocht de declaratie nog niet helemaal compleet zijn, dan kun je de declaratie ook op incompleet zetten. Op dat moment gaat de declaratie terug naar de indiener en hij of zij kan de declaratie aanpassen en weer opnieuw indienen. Mocht de declaratie helemaal niet ingediend worden, dan kun je de declaratie ook afwijzen. Dit betekent wel dat de indiener de declaratie niet meer kan aanpassen en dat die dus uiteindelijk gearchiveerd moet worden. In dit geval is de declaratie goed en keur ik hem goed. Ik word dan automatisch doorgeleid naar de volgende declaratie in het rapport en ook deze kan ik weer controleren en indien alles goed staat, kan ik deze goedkeuren en opslaan. Nadat ik alle declaraties in een rapport heb goedgekeurd, verandert de status van het rapport in goedgekeurd en zit mijn taak als goedkeurder erop.